een bijzonder eer. Dit jaar hebben we net 1 winnaar, maar 2 eerste prijzen. Bij de uitreiking van de Vredeman de Vriesprijs voor architectuur zijn dit hier 2 ontwerpen in de prijzen vallen. Poppodium Neushoorn en een Wente bij de camping en jachthaven op het Heidenskip pakken beide het eerste plak. De jury wie unaniem in zijn oordeel. Poppodium Neushoorn is tekenen terug DP Sais architectuurstudio in Delft. Jong architecten van de Lemmer wie verantwoordelijk voor het winnende gebouw op het Heidenskip. 7 jaar moesten strijden om het voor elkaar te krijgen. Dan heb je wel wat geduld nodig. En als dit dan het resultaat is, dat maakt heel veel goed. Maar bovendien, het is ook een heel mooi huis waar wij met heel veel plezier naartoe gaan. Het is de eer. Het is een hele eer dat wij het mooiste, het beste project van Friesland hebben gemaakt in de afgelopen 2 jaar. Dus dat is de prijs wel delen, hè? We delen het, maar we zijn allebei de eerste prijs. Er waren 16 projecten geselecteerd voor de prijs. Er wienen nog 4 nomineren Oerbleum. De publieksprijs wie van Zonnencentrum De Hertog in Frinscher. Ja, het geeft een mooi plekje, zou ik zeggen.